De zin is even voort, maar ze stiet je naast me. Dit is Wieske. Dit is Ilke. En dit is Willem Zwichem. Dit is Doggert van in het Warp. Weer een volgende dag in deze hele regen van deze week. En wat is Joert het thema? Het thema is Jongerendag. Jongeren, we willen ze jaren. Ze zitten hier op de tribune, Joert. Jee! Ja, oké. Alles zit er weer in, dus ik ga naar de tafel en Wieske gaat weer. Nee. Ja, moet ik even nog snel eten met Willem en Zwichem lezen wat zo is? Ja, Zonder ja. mensen het wel weten. Doch het maar even. Ja, ik doe het nog even. De jeugd weet het ook wel, denk ik. Ja, Maar tje, Willem en Zwichem, deel uit het, Deel hè? uit het, ja. Ja, we weten het nog, ik haast Ja, wel eens, Wieske. maar wie is het toch nog even aan? Ik naar de tafel, doe naar het huis. Ik in, voordat ik naar het huis ging, wil ik eerst even mensen thuis even snel eten hoe gezellig het hier al hier is. Tenminste, ik zit bij Bjerje, want het is wel moeilijk vanzelf. Je staan alle je fietsen, en dat is net alleen nog noza, maar dat is eigenlijk de hele dag zo. Al je fietsen, al je band, nog staat hier al je publiek, dat is hier normaal net. Wel heel zo te horen, mensen. Zeg eens even, dan ben je al je fietsen, die worden je gewoon deelkwaakt. Dat maakt de band helemaal niks uit hoe dat je gaat. En we hebben hier een terrasje. Mensen die zitten hier koffie te drinken, komen hier een bakje koffiekeepje of lekkere koeken. Zo gaat het hier al. Jongens hebben hier een houtkacheltje bij. En kunnen we hier altijd even gezellig zitten. En om de mensen thuis even een indruk te maken hoeveel band er al hier omhoog waren. Dus ik even zeggen, er zijn ongeveer 130 band die hier op een basisschool in Wurden met Zwichem zitten. Nou, steeds dat het 30 op vakantie binnen, dan binnen dus 110 band die je dag en nacht echt 5 dagen on de gang binnen. Nou, dat is net niks, beste mensen. Dat is echt een hele protte. Ik zou daar, ik zou daar niet in omkomen. Hey, wie heb je? Dat Betty. Hoi. Hoi Betty, wat doe je hier? Ik geef wat lekkere dingetjes van de bij me nam. Die zet op de punnetje. Och, wat lief. Vind jij van zin in wat? Ja, ik dacht dit is van mij, maar nee dus. Nee, jammer. Ik ben het de bintaat mij. Nou, hartstikke graag. Dus ik zou zeggen, deel maar uit en zet maar deel. Of, Nou, geweldig. Dan zeg ik nog even voor de mensen thuis. Zeg ik even zeggen van dat de klusjes natuurlijk nog altijd onmeld worden kennen. Dat is difdd2012@gmail.com. En Twitter die mooi natuurlijk ik altijd nog #DIFDD-Wuddem. Oké. Wij gaan naar het volgende. Want ja, mijn gast op tafel die ik altijd heb, die is er Joert even op een bijzondere manier. We hebben bij de jeugdelektronische wereld van Joert heb ik het interview via een apparaat, via Skype, via voet. Neem ik aan. Beeld is net helemaal duidelijk, maar ik heb een hele speciale gast. Dat is namelijk die ze maar even zelf introduceren, maar dan weet je even hoe het werkt. Waar zit er aan de andere kant? Hoi Eelke, ik ben Henriette Scheepsma en ik ben van het jeugdzorgsbestuur. Ik zit sinds 2008 in het bestuur en dus een half jaar in. Ik vind het hartstikke leuk. Leuk sis, 4 voet. Geweldig. En hoe ziet dat bestuur eruit? Wij hebben nu 12 bestuursleden, dat zijn alle jongeren, die komen alle hier uit Wurden en Zwichem, omstreken wij. We hebben een voorzitter en een secretaris en voor de rest hebben we de taken wat verdeeld. En verder hebben we een dagelijks bestuur die regelt de dingen, vooral boetende zoals dingen met de gemeente of de financiële dingen. Ja, en wat doe je hem al hier voor de jongeren in het dorp? Wij hebben de soos hier in het dorp, ze in de Gollen. We zijn op vrijdag en 19 uur van de ouders 9 tot de ouders 1. En dat is om gezellig bij elkaar te komen. Ongeveer 1 keer in de maand hebben we een themafeest, maar ze noemen dan een bandje. De jongens zat het al site in een bepaald thema. En daar passen we alles op om. Muziek, kleding, neem maar op. Dus, Oké. Nou, het geluid is trouwens geweldig, mag ik zeggen. Het beeld wat minder, maar het gaat super zo. Mooi zo. Oké. Nou, de jeugd verder. Ik wil eens wat negatieve dingen over de jeugd. Hoe gaat de jeugd zo daarmee om, in en om het dorp? Nou ja, de jeugdsoos wordt natuurlijk wel georganiseerd en runt door jeugd. Maar we proberen wel het zo positief mogelijk in het dorp deel te zetten. We hebben bepaalde huisregels en daar houden we streng aan. En daar leven we nooit, maar daar letten we goed op. En verder hebben we eerlijks een open dag, zodat alle mensen uit het dorp komen kunnen om vragen te stellen. Gaat geweldig. Tuurlijk, dank. Hartstikke mooi. En wanneer zal ik een glas bier komen drinken? Want ik wil dan ook wel eens een keertje even zelfs. Nou, dat mag natuurlijk elke vrijdag of 19. En Jontje Mooi hebben we een speciale themafeest, dat is Proud to be Fout. Daar moet iedereen komen en zich uitleven op dit thema. Voor meer informatie kun je zien op www.desooswurden.nl. Nou, 4 voet, loopt het duidelijk. Ik zou zeggen, Henriette, tegentank voor dit 4 voet interview.
Oh, Gradien. ja, mooi. Nou, wat een techniek, meisje, wat een techniek. Wat doen we dan? Ja, de jeugd van Sint-Wurg. Dan hebben we het over de film. Dan laat daar dan ik maar even de jeugd zich snel laten hoe het hier in Wurmswegen de rondtag gaat. Eindelijk. Hè? Pak even aan. Grote portie kipnuggets, broodje warm vlees. 2 broodjes bakpauw. Hé jong, jou maar die frikandellen zo koekenhuis. Nou, pak hoor. Je maar is wat vandaag. What the fuck jongen? Ik kan er helemaal midden in de neer gaan. En de gek op. Even onnieten jongens, we moeten on de gang. Jongen, kalm mooi jongen, net zo jaaien. Dat kerst wel sessie, hè? Maar het is heel precies werk, ja jongen? Ja, daar weer. Hebben we altijd aardig biers? Zwichtem, lid je geen. Blow net zitten, beste mensen, je maat steen. Je maat roppen, raas en balten, krijg als ben net alte, lid je geen. Budem zwichtem, lid je geen. En jou benijd, hoe de bent in budem. Gerben, Ja. zo hoort erbij. Ja, Ik spuitig vol. Zo spuitvol. Maar Ruud Herlie moest het lipje dichtdrukken. Lipje Daar dicht. zit hij. Ja. Ja, is het begrepen? Oké, Ja, daar ik zit hij. leef. Oh, dat gaat snel. Zo, ja, Oké, ik hel hem Ruud. Ja, Was het lipje beet? we zitten Was het lipje beet? Ik zeg, oh nee. Oh, nee. Ah, weer net. En nou is de helium echt op. Sorry. Item. Maar ja, het is net sport. Het is wel heel bijzonder. Een aantal gasten hebben we het nodig. En dat zijn de jongens die ik en horen regelmatig hier aan Burger Hidden joggen. Dat zijn de metaaldetectors. Roenrenders, jongens, knapen, die we uitnodigen hebben. En daar komen ze al, uit te strukken. Welkom man. Ik ga hem even om je heen, want dan steen je mooi even op de plaat. Ik wil eerst even je voorstellen, leden. Kwart even je namen. Ik ben Jelte de Boer. Mark Dijkstra. Sjoerd Bakker, Thomas Menting. Oké. Jongens, Jildert, waarom deze hobby? Nou, bij toeval wie Sjoerd en ik een keer bij een oud museum op Muntiestuit tijdens de tuinwerkzaamheden. En toen hadden we wat opgespeurd en toen ben wij erachter gekomen dat er dagelijks heel volle munten bevonden. En toen dachten wij, ja, nou, hartstikke metaaldetector nodig en dat liep ons helemaal fantastisch. En nu hebben we het flink erop gepakt. Leuk, leuk om te doen. En waarom juist deze hobby? Nou, het is hartstikke interessant, want lees er nog wat van. Wij kennen alle skiertjes en Wurm, die weten we al hè. We Moederstoen had of nou die groen had, dat weten we al hè. Geweldig, hartstikke mooi. Wat bijzonder. Waar is wat anders als de social media. En wat vind je hem zo al? Nou, munten, gespen en zilveren dingetjes, sieraden, van alles. Ik wat chateletten misschien? Heeft ik wat... Zo, de buiten komt al boppen. Ja, dit is heel iets. Ja, dit is heel iets. Ja, denk je er... Nou, die maai maar weer even op, Ziekie. Ja. Vind je hem wel hè? Nou ja, dit is dus ik nog een Romeinse fibula. Dit is een voorloper van de knopen. Het is om de kleine bij elkaar te houden. Dit is 2000 jaar oud. Dus van rond het hier 0. En ik heb de dingen hier de piepers.
dan wil ik er ook wel eens wel wat voor Sjen vanzelf. Dus laat maar eens even dat ding draaien. Want er maakt Jerk wel wat te vinden. Wij. Ik heb al wat. Wacht even. Ik heb wat. Welke is het? Hier. Die? Hier. Ja, bra. Ja, het is kep mooi, hè, deze keer. Ja. Ja, dat gaat met de hand zelfs. Joris, wat is het? Nou, leuk. Ga ik gewoon een knoskogel voor jou. Alsjeblieft. Nou, achter de gollen. Nou, zo werkt dat dus. Geweldig. Hey, jongens, tegen tank. En de meesten die worden een beetje vast wat te vinden als ze wat meer willen willen of een keer mooi het lanie willen. Oké? Ja. Jongens, bedankt. Tussen Kunst en Kliko. Ja, goeiemiddag, daar ben je dan weer mooi. Tussen Kunst en Kliko. Of tussen Kunst en Kliko. De hele week ben je mensen geweest. Mooi en oude spullen en ik film me het zelf. Ik wil een beetje hard, mooi al die jeugd hier op de tribune. Maar gelukkig kom ik als expert in oorraak met dingen die volle orde binnen als mij. Fossiel, antiquiteiten. Zaten dames. Ja, sorry dames. Het is hartstikke mooi, maar Joet, kun je hem net onder de beurt komen, want het is de dag van de jeugd. Sorry. Wat hebben we al? Deze prachtige jonge dame heeft een heel mysterieus object. Mooi om. Ziet er heel bijzonder uit. Wat is? Ik ook, maar ik heb geen idee wat het is. We hebben het wel uit de groen of? Nee, op zolder van mijn oma. Zolder van oma. Hij weegt er behoorlijk in. Ja. Dit zit los. Het zit een beetje uit als een campingdouche, misschien. Ik weet, hallo. Wat? Je bent er. Misschien is het, ik heb wel Jert, we hebben hier vroeger een cellulitis bestraler en die stond de hele tijd af van de ruiten. Maar dat ligt het bij ik. Maar weet je ook hoe duur wat het waard is? Ik heb alles geen flauw idee wat het wil, want ik weet nog net wat het is. Het kind misschien. Want ik wil misschien een nieuwe mobiel kopen zo. Een nieuwe, daar was het niet heel volkopen. Ja, hiervan. Ik weet eerlijk gezegd, ik als laatste dit shit mij maar lekker. Wat? Oh, dat is dat ding. Dat ding maakt het geluid. Ja, ik hoor het. Wacht even. Hallo? Mem? Mijn mem zit erin. Mem? Ja, weet je, jongens, Spruits is wat Alex komt. Wat? Wacht even. Lichte noodsituatie maakt zich van mijn meester. Moment. Wat zou je nou? Nee, dan moest Geert net... Nee, dat is mijn makreel die boek aan de morgen hing. Die kost net vet. Ik kom er nou aan. Mensen, ik heb een situatie thuis. Ik ben er 1 minuut. Ja. Wie werd prachtig. Hartstikke mooi. Volgens mij is het tijd om even in glazen hoes te zien. Hij krijgt ik al net al bijwest, maar dan net in vanzelf. Dat ging nou even aan. Ik zie hem eerst even zien laten hoeveel yield er al binnenkomen is. Moet je eens even zien. Er staat aardig wat in tussen. Ik weet net dat er al genoeg is voor een hele grote gliesbaan. Want ik heb juist dat de band dat heel graag gaan wonen. Een gliesbaan met zo'n 8 bochten. Er worden maar 14. Dus er moet nogal wat bij. Ik zal even bij de band zien. Hoe gaat het hier? Ze hebben hier nog televisieshock wel. Slam TV. Nou, dat is ik leuk. Maar ja, het gaat mooi hier. Hoe de best maar oranje. Lukt het een beetje? Jawel. Hartstikke mooi. Gaat goed? Ja. Mooi. Hey, ben je met Joen ik bij? Want ik heb begrepen dat er Joen een film is. Ja, ik kom. En Do? Ja, ik ook. Oké, we hebben hier op het terras hebben Joen een film. Dus volgens mij wordt dat weer heel gezellig. Ik zag u Eelke daar weer staan. Eelke, jongen. Ja, we hebben het net over The Voice of Holland. We hebben het over The Voice of Wuddum. Ze zit weer naast me op het podium. Het is Esme de Boer. En ze draait je zonder stoel, ze draait je zonder coach. Ze draait het nummer van Leon Rimes, wat ik wel over de jeugd bepraten. Nothing Better to Do.
frosted wire. Up there on Pillahatchee Bridge, just a crazy roughneck's daughter jumped head first into the water, baptized away my senses. To town with Bobby Joe and Tommy, a couple of Lucas' new best friends. Slipped in the back of Sunday service. Know them church ladies, they heard bomb smoke money from their offering. Mama said, idle hands are devil's handiwork. Oh, the trouble you get into. You got nothing better to do. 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 Yeah. Sign, red bat, chips, beer, and ammunition. That Slim Jim bag boy had the brave. Well, I hacked mustard and did the talking while them boys were busy walking. Case of .5 out the back door hid. Deep in the Mississippi backwoods, we played and danced around till dark. Well, I had them wrestling for my first kiss, turned into a fight and they missed me speeding up in Tommy's car. Mama said, idle hands are devil's handiwork. Oh, the trouble you get into. You got nothing better to do. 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 Yeah. Nobody hurt, nobody harmed, nobody's business but my own. Mama said idle hands are devil's handiwork. Oh, the trouble you get into. You got nothing better to do. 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 Yeah. Ja. Zo. De jeugdlid van zich Jerre. En mooi de sport, want ik heb een het sportitem. Daar zal de jeugd ik even van zich Jerre lidmatten. En letter beter zijn en meer Shen lidmatten. In het kwad. De sport is het WhatsApp, sms, spul mooi de telefoon. De iPhone, de smartphone, hoe je het nemen willen. In het kwad. Hier staat de tekst die het zo snel mogelijk terugstuurt worden moet. De meeste keren ben bekend, maar de instructie Wietske zal er zo wat over zeggen. Wat hier op deze plaats staat, dat moet zo snel mogelijk verstuurd worden. Wietske. Ja, Elke, zo is dat. Ik heb de telefoon ik al in de hand. Ik ben er net zo heel snel mooi. Maar de beesten, de ben hier op de tribune vanzelf wel. Die hebben het telefoonnummer gekregen, werd ze de WhatsApp naartoe sturen. Ik zal even hier, jongens. Heb je de tekst al? Nee, die krijgen ze nog. Die krijgen ze nog. Nou, dan kent wat mij betreft wel wezen van de meer. Geef maar los, succes. Ja. Ja, maar de tekst die is dit. Ken je hem zien? Nee, dus zien? Ze kent net zien. Ze kent net zien. Daar is de tekst. Zie eens even. Daar is de tekst. Dit is hem. Dus. Lukt het, ziet ze? Vast op tafel. Ja, maar ja, dat klinkt net zo heel... Moest hem wel stilhouden, Elke. Ja, hij zit hier op tafel, jongens. Dat was heel bot, joh, ik wel. Ja? Nou, ik zal hier eens even zien. Wilma, heeft het wel tijd voor mij? Zet hem hier vast op tafel. Ja, met krek in, hè? Met krek in, Sjen, zet hem op. Ja, het lijkt het mij net zo heel erg moeilijk, moet ik zeggen. Maar ja, dan, we moeten hier straks even zien hoe het er rent. Maar van de Elke, ik zie dat het de eerste is. Ja. Want hij zit hier al wat alleenig.
Kind er net zo volle meisje. Maar hij zit hier wat sneu. Ik jou om het wut. Heel gauw. De mannen kwatter de bocht in scherp van tong. Ik zou zeggen mellen. Mag ze het dus maar vertellen. De jeugd van Sint-Wurg. Als je daar de kranten lezen, dan bekroept jou soms het gevoel dat het hielendal misgaat met de jeugd van Sint-Wurg. Een soort mensen praten ronduit negatief over de jongerijn. De jeugd van Sint-Wurg is brutaal. De jeugd van Sint-Wurg had geen respect. De jeugd van Sint-Wurg zwaart voor taalverloedering. Al met al, de jeugd van Sint-Wurg veroorzaakt er zo wat oerlijst. Ik vind dat wij ouderen oppassen moeten, dat wij net alles wat de jongerijn docht oerlijst nemen moeten. De jongerijn verkent de wraad en ziet het daar in haar grenzen op. Dat jet bij een zo'n ontwikkeling. Die grenzen moeten wij als ouderen aan. Er is toch niet mis maar een beetje roenhingje? Dat dienen we jet iets zelfs ik wil. Misschien is het grootste probleem wel net de hingende jongerijn van Joetendij, maar misschien meer de zeurende ouderen. De Joetendijstige ouderijn had een soort kwaliteiten, maar vertoont hier en daar ik wel wat majesteitsgedrag. Ja, binnen nou bot op haar eigen vrouwtje stelt en dulde eigenlijk net al te volle onwenske invloeden van oren. Zou het misschien zo wijzen kunnen dat de ouderen van nou vergeten binnen dat er jet iets ek een jeugd van Sint-Wurg wie? Oké, hartstikke mooi. Ilke, we weer alweer aan het einde, hè? Ja, ik weer gewoon aan de gong aan het WhatsAppen of sms'en vanzelf. Ja, we winnen nee. weer aan het eind. Hou maar op. Nou, doen we even... Kwart, ik heb het publiek hier zitten dan stil van die telefoon even Ja, voort. dit is Begin Ilke. voort. Dit wie Wietske. Dit wie. Dit wie. Dank u wel.